Ja, laatst had ik een verjaardag van mijn pittante. En de pittante, dat is zo'n goede mens. Hè? Die werd 94 jaar. En dat vind ik zo geweldig, ik denk, toch ga ik heen. Ja, maar wat moet je zo'n mens nog kopen? 94 jaar. Die hadden alles. Die hadden een videorecorder, die wordt niet meer gebruikt. De moderne spul, daar kan je niks mee. En toen ik ze de laatste keer heb gezien, ja, dat is, ik denk, ik vermoed waarschijnlijk hoogst, ik denk een 80 jaar geleden. Toen had ik zo'n tekening gemaakt. Maar ja, dus die had ze ook al gehad. Dus ik denk, wat geeft er nou zo'n mens van 94 jaar? Waar ze nog eventjes iets aan had. En toen had ik het, hè. Ik denk, die maak ik een Facebookpagina aan. Ja, dat had ik ook gedaan. Want op een Facebookpagina, daar kan je namelijk zo instellen met de profielen, dat als het zo mocht zijn, dat de tante niet meer onder ons is, dan kunnen we daar toch nog altijd wat leuks op schrijven. En dat is hartstikke leuk. Voor de mensen die er misschien al een tijd niet meer zijn geweest. Hè. Die kunnen dan schrijven, god tante, ik had nog langs willen komen. Ja, dat zat je goed voor de erfenis te verdelen. Maar uiteindelijk, heb ik dat gedaan. En mijn tante, die maakte vrienden. Nou, dat wil ik niet weten. Ik denk, wat is dat nou? Ik kreeg elke dag een verzoekje. Wilde je Candy Crush met mij spelen? Ik denk, nog niet. Nog niet misschien. 94, dan ga je toch niet met die Candy Crush spelen? Dan ga je mee wandelen, met de wandelstok of zo. En op een gegeven moment, toen kreeg ik een uitnodiging. Ook dat nog. Ja, een uitnodiging voor een visje. Ik denk, daar ga ik niet naartoe, 94. Als die al die vrienden van Facebook uit heeft genodigd, dan is dat me sowieso te druk. En de meesten, ja, die zitten al in zo'n verzorgingshuis. Dus ja, dat ruikt het toch, hè? Als je daar vlak langs zit. Ik heb een paar jaar in de wasserij gewerkt. En dan kregen we die onderbroeken. Nou, daar word ik niet vrolijk van, hoor. Dus ik heb me even afgemeld. Dat kan ook. Dat is hartstikke handig. Dan ga ik naar Facebook. Dan ga ik naar de uitnodiging. En dan drukte op ik kom of ik kom niet. Oh, daar heb ik zo van genoten. Ik drukte gewoon op ik kom niet. Ja, dat was ook te makkelijk vanaf. Hè? Vroeger moest ik nog een smoesje verzinnen. Maar dat hoeft niet meer. Je kunt gewoon klikken, klaar. En niemand weet er iets van.